time Clément Deschamps first obstacle 15.47. And that's the fastest so far with the horses single. Ja, geen problemen voor Marijke Halling. Dionne Legemaat ging als een razende door de waterbak en klopt daar ook de snelste tijd tot nog toe bij het eerst van ponies 52-73. René Limpens heeft het erop zitten en sluit zijn marathon af met tot nog toe de snelste tijd op hindernis 8, 58.06. Ja, kom!